is so funny. Go on, Matt. Er werd al gewaarschuwd voor drukte op de Pamir Highway met fietsers. En er komen net vier fietsers om de hoek eigenlijk uit de bosjes zetten die daar gekampeerd hebben. De tweede van die gaan dezelfde kant op. Dus op dit moment zijn we 2003 Britten en een Hollander op de fiets in Uzbekistan. De bergen zijn een soort van outskirts van de Pamirs. We moeten twee van dit soort passen over voordat we de grens met Tajikistan bereiken. Zodra we daar zijn, dan begint het echte avontuur eigenlijk. Wij hebben net benzine gehaald, een flesje gevuld door deze meneer. Schuurtje wat benzine staat. En dat komt omdat benzine eigenlijk bijna niet bij gasstations verkrijgbaar zijn. Goed bij Lille Verre. De eerste pas naar Samarkand. Een pas van ongeveer 1640 meter. Het is ongeveer 800 meter. Dan krijg je ongeveer het volgende voor terug. Het is soms heel slecht en naar beneden toe is dat een beetje tricky. We beland je opeens in een soort van series van hobbels waar je gewoon niet meer uitkomt. Na de hete dag hebben we een plek gevonden bij een boer, denk ik. We hebben onderlangs uitzicht op de bergen waar we vandaag vanaf zijn gefietst. Een perfecte plek om een tent op te zetten. Draag een helm als je fietst. Belangrijk, gevaarlijk met auto's op de weg en zelfs Uzbekistan. Intens land. Ik kom nu even een zandtornado over de weg heen zetten zo. Wow, hij eindigt gewoon over de weg heen. Thuis. En dan moeten we wel even dit kleine beekje oversteken met de fiets en dat is lastig. Maar volgens mij komen we er wel. We zijn heel erg behulpzaam in ieder geval. En het is hier prachtig. Meeloop naar het andere huis. Dat is die kant op. De kiddo's hebben alle het snoep al gestolen. Het is ochtend bij Saddam thuis. Een buitje heeft daar gesteld. Zonder handen. Dat is een heel slecht idee, maar naar beneden toe lukt het wel aardig. Er zijn nog extra mensen uit de tweede tegengekomen. Twee, die fietsen echt achter. Ik ben net naar beneden geraasd. Iedereen ging op de rem en dat doe ik niet te veel. Misschien te weinig. Het leeft nog. Mede mogelijk gemaakt door de geweldige fiets van Santos. A little obligatory selfie photo moment.
vrachtauto die gaat dusdanig langzaam dat je er vrij makkelijk achter kan hangen. That is so funny. Come on, Bas. Zijn er wat serieuzere kooksessies voor 6 maanden? Is dat ook wel nodig? Winderig, erg winderig. Vandaag gewoon tegen. Man, man, man. En dan die oude auto's en het is gewoon Mad Max. Mad Max waar je doorheen rijdt. Nou, je denkt. Oké.